Bij schipperboer Jan Bouma van Pleets de Lammensprong bij Oudeborn is van paniek geen sprake. Ja, Bouma volgt het vooral via de media. Het hield hij dichterbij komende Smallenberg-virus. Dat is nota ongetroffen op bedrijven in Wienjewoud, De Hoeve en Woens. De nieuwe veeziekte werd verspreid door dit lietse bisje, stekmig de knut, maar vervelende gevolgen. Het virus zwaagt voor miswarme lam, die het meestentijds deerbennen worden. Grauwelige foto's, toch maakt het Bouma hem net al te druk. Misschien ben heel vrij let bij de raamkom, net eerder als oktober. En dan ben de meeste knutten die binnen al wat rustiger. Dus ik hoop dat misschien als het ware in juni, juli, augustus dat virus stroommaken hè. En daar al genoeg resistenties in gewoon hè. Op het moment dat de ramen bij komen. Daar hoor ik me een beetje aan vast, ging ik me vanuit. Maar misschien praat ik maar een paar maanden heel oors. Er valt ook nog net een soort dwans in het Smallenberg-virus. Een vaccin ligt nog een paar hier op hun wachtje. Inmiddels zijn insecten smieten ook net een soort op. En dus wordt van het maaitijd ook voor een soort Frieske schipperboeren toch wel een spannende tijd. Bouma verwacht het goed 1000 lam. En is dus net heel nog wis hoe die er aan tawijzen zullen. De laatste berichten die ik nou hier ben ik al dat het aantal misvormde lam per skip ik al minder wordt als het ware. Dat in het begin haast alle skip misvormde lam hingen en nu nog maar een licht gedeelte. Dus dat zijn wel heel hoopgevende berichten voor ons. Maar dit is de natuur en ja, wij werken altijd met de natuur. En ja, zo'n virus is wel kan heel vervelend zijn natuurlijk en kan een soort keer brengen. Maar je kent het er toch niks aan doen. Egait en Kjeln kan het Smallenberg-virus krijgen. Staatssecretaris Bleker trunt op een groot Europees onderzoek naar de verspreiding van de veeziekte.